50 meter. De start is gevallen en L'Amour Toujours, de favoriet, begint heel rustig aan het karwei. Dirk Buitenzorg, die geeft wel een beetje gas van start af. Maar ook die is nog niet in de kopgroep. Want het is aan de binnenzijde Dolly Polly die het veld op sleeptouw neemt. Dolly Polly, 3 dik aan de buitenzijde, Dina Robel en daartussendoor Kryptonite. Zo gaan de deelnemers dan door de bocht. Dirk Buitenzorg op de 4e plaats. En aan de binnenzijde daarvan is het Dexter. Achter Dexter, de stalgenoot van Dirk Buitenzorg. En die kan mooi mee op de rug van Arend Tevreden. En dat is Alagonda. En daarachter met hele mooie stappen geërfd van Goedmanswood. Denk ik de Goedmanswood dochter L'Amour Toujours. En Hugo Langeweg junior. En junior laat er geen gras over groeien. Hij gaat het derde spoor vast opzoeken. En ramt gewoon het hele veld voorbij. We gaan af op de eerste tussentijd in de luid 1:20:6. Met aan kop van het veld Dolly Polly. Heeft een lengtevoorsprong, maar L'Amour Toujours die komt daar 3 dik rond de huizen naar voren. En meldt zich op een gedeelde tweede plaats. Stoomt door naar de voorste gelederen. En nestelt zich tot schuin naast de koploper. We gaan af op de rechte lijn voor de tribune. En hij drukt gewoon door aan de buitenzijde. Langeweg junior achter L'Amour Toujours. Aan de binnenzijde probeert Dolly Polly dat tegen te gaan, maar dat valt niet mee. Achter deze paarden in het tweede spoor Kryptonite. En aan de binnenzijde dan Dina Robel. En achter Dina Robel is het Dirk Buitenzorg. Aan de buitenzijde van Dexter. En aansluiting is er voor Alagonda. Paarden gaan af op de laatste ronde. Tweede tussentijd 1:20:4, 1:20:5 dus over de eerste kilometer. En dat doet L'Amour Toujours spelenderwijs. Op de tweede plaats hebben we dan aan de binnenzijde Dolly Polly. Daarachter volgt dan in derde stelling Kryptonite. En de vierde plaats is voor Dirk Buitenzorg. Dina Robel volgt aan de reling. Alagonda in het tweede spoor. En daarachter is er ook nog aansluiting voor Dexter. Die wordt op wachten gereden door Sven Schraal. En Sven is nu duidelijk op zoek naar een opening. Die opening vindt hij. En dan eens kijken of die nog wat uit kan richten. Zo de laatste 700 meter tot aan de finish. Paarden zijn halverwege de rechte lijn aan de overkant van de baan. En daar komt Dirk Buitenzorg, daar komt ook Alagonda. Maar vooraan is de versnelling ingezet door Hugo Langeweg achter paard nummer 3, L'Amour Toujours. En die gaat op dit moment nog als een grootvorst. Galopade voor Kryptonite in het veld en die gaat naar de buitenkant van de baan. Uitgeschakeld nummer 4, galop nummer 4. Dirk Buitenzorg is in de achtervolging op de koploper L'Amour Toujours. L'Amour Toujours, daar komt Dirk aan de buitenkant en hij gaat naar een zekere tweede plaats. Op de derde plaats daarachter volgt dan nog altijd Dolly Polly, maar vanuit de start van het veld is ook Alagonda naar voren gekomen. En zo is de laatste rechte lijn bereikt. Ziet het er echter nog wel goed uit voor die koploper L'Amour Toujours. Dirk Buitenzorg probeert de aanval in te zetten aan de buitenkant en komt nu ook wat dichterbij. L'Amour Toujours en Dirk Buitenzorg, dat is de tweestrijd. Dirk probeert alles aan de buitenkant, maar Langeweg junior heeft nog altijd alles in handen. En hij gaat het winnen. L'Amour Toujours, Dirk weer mooie tweede. En op de derde plaats dan Dolly Polly voor Alagonda en Dexter.